Nou, verschrikkelijk lief. Very sweet. Ja. Vond u het eten in Korea lekker? Dat kan ik moeilijk zeggen. Want wij kregen veel Amerikaans eten. This is Jan, a 91-year-old Dutch-Korean War veteran. He traveled to the other side of the world to fight for Korea, a country he barely knew. A country with a delicious kitchen, but of which Jan was unable to try anything during his service in Korea. When Hwia, my Korean wife, heard this, she only wanted to do one thing: prepare Korean food for Jan. So it was really sad. He's been in Korea a really long time ago, but he haven't tried Korean food. And they made me really emotional. Yeah. Yeah, during my hormones. 아, 알아, 싫어. 어쩔 수 없어. Yeah. But let's start with how we got to know Jan. That was during a visit to offer Jan company during the cold holidays. He lives in this beautiful elderly house, somewhere in the countryside of the Netherlands. We hoped for a chat about the war and a nice glass of wine. Nou dan drink een lekker wijntje. Nog één wijntje? One more wine? Sure. Oké. Ik ga een wijntje bestellen, ja? Ja, zet er bij nou. Ja. Hallo. Hi. Oh, Goedendag. goeiedag. Ja, ik kan niet opstaan. Nee, dat blijft u lekker. Jan Arts. Hallo, ik ben Pia Kim. Ik ben in South Korea. Ja, ik zie het. Aan kan ik kennis te maken? Ja, ik zie het. Volgende maand word ik 92. Wow. It is hard to imagine that you would fight for another country, but Jan did, and I was curious why. En op een gegeven ogenblik, toen reed ik hier over de weg, hierachter. En toen zie ik daar een auto staan en die had een lekke band. Die was van de vader, van die vriend van me. Dus ik ging naar die chauffeur toe. Ik zeg, god, toes maar Leo. Leo zit in Korea, zegt hij. Oh. Toen was hij oorlog in Korea. Ja. Ik dacht, potverdimme, Leo in Korea. Ik ga naar Korea toe, want hij bevalt me niet. En toen heb ik me gemeld voor Korea. Mijn vader vond dat wel aardig. En mijn moeder, ja, die vond het verschrikkelijk. Ja, die was bang natuurlijk. Die was bang. Ben ik in Korea geweest, in Zuid-Korea. En dat is me heel goed bevallen. Toen kwam ik hem daar ook weer tegen. Ja, dat was een prachtige tijd. Ja. Maar dat is de reden geweest. En welk jaar was dat? Het was op het einde van, ik heb niet lang meer oorlog meegemaakt. Ik denk dat ze bang geworden zijn toen ze hoorden dat ik eraan kwam. It's fascinating that an old friendship has motivated Jan to go to the Korean War. He is younger than I am today. He could have never guessed that the war was about to end. Veel vechten heb ik niet hoeven te doen. Ook niet een klein beetje? Een klein beetje, ja, af en toe, schietpartij. U kwam aan in Zuid-Korea en wat vond u van het land? Want het is natuurlijk heel erg verschillend. Ja, en er was heel veel kapot toen. Heel veel. Ik vond het armoedig. Heel armoedig. Er moest heel veel gebeuren nog. After the war, Jan had never been back to Korea. So Hwia and I told him that Korea had become a beautiful and prosperous country. He showed us his photo albums, but we could only find one photo in Korea. Ja. Dat ben jij? Ja. Of bent u? Sorry. Ja. Ah. Wow. Can you see it well? Yes. This is him in Korea. Ja. Handsome. Handsome. Yeah. Ze zegt dat u de knappe man was. Oh. Vond u het eten in Korea lekker? Dat kan ik moeilijk zeggen. Want wij kregen veel Amerikaans eten. Jan thought that this was the goodbye and did not know that we would come back with the Korean food. It was really honored to... Tot ziens, hè? Ja, dat is het. Ja. Oh, nee, ik zal niet knijpen. Nou, ze is sterk hoor. Ze is heel sterk. We didn't want to go back to Korea before giving Jan his first ever and well-deserved Korean food. Hwia did her best to prepare a variety of Korean foods for Jan. Chicken bulgogi and 양배추 쌈 with I will put some 쌈장 on it. And 소고기 bulgogi with 당면 and kimchi 짜그리, but little bit, little. I'm not sure you will like it, but Hoe lang blijft dit goed? How long can you keep it? I think you can keep it in the kurkas. Ja. Kurkas,
You can warm it up for one day. Only tomorrow. One day. But Ik weet niet of ik dat red. Yeah, no, maybe he cannot eat it. Oh yeah? Yeah. Okay, then maybe put it in the freezer. Maybe in the freezer? Freezer. In de vriezer. In de Ja. vriezer. Then you can dan- eat whenever you want to eat. Dan kunt u eten wanneer u wilt. Ja, ik heb daar een vriezer. Ja? Can I explain? This is bean soup. Bean. Bonensoep. Bonensoep. Ja. Just I brought really klein beetje. Ja. Rundvlees. Rundvlees en kip. En kip. Ja. With soy sauce. Ik hoop het hoor. Ja, Want ik ben maar alleen. ja. Hij is alone, so yeah, it's difficult to... Oh yeah, it's okay. Just Ja. Maakt niet uit. yeah. This Wat is is dat? kimchi. Kimchi is Korean traditional food. Kimchi. Kimchi, ja. Tofu and put aardappel. Nou, verschrikkelijk lief. Hè? Very sweet. Ja. I hope you like it. You don't have to like it. You don't have to like Yeah, it because yeah. I know it's so different. Oh, Jullie zijn just hele fijne jongelui. ik bedank meer. Ja. Nou, mij niet te bedanken. Ik heb het Nou, gedaan. Jan, fijne kerst. Ja, jullie ook. Hè? Fijne jaarwisseling. En Ja. We zien elkaar. Denk het ook. Not too long after we met Jan, he passed away. 1 year later, we met his son, and he told us that Jan had enjoyed the Korean food and wanted to let us know. May he rest in peace.